Deze gaan we maken. Go-blend. Balance connected. Oké. Make sure nothing is on the base and choose OK. Oké. Eerst 10 gram boerenkool. Kijk, kijk, kijk. Voilà, genoeg. Volgende. Ik heb geen cherries. Ik heb oeh, dat is te genoeg. Dan banaan. Banaan. Oké. Choose next to continue. Next. This is a small amount. Add carefully. Oké. Oké, dan. This is a small amount. Add carefully. Het is een beetje te veel, maar dat vinden we lekker. This is a small amount. Add carefully. This is a small amount. Add carefully. Zo. Blend. Oké. Cup removed.